Het belangrijkste in mijn leven is mijn gezin, mijn kinderen. De gezelligheid van de kinderen allemaal thuis, die drukte eigenlijk, vind ik super. Ik ben ervoor gestopt met werken ook. Dus ik heb ervoor gezorgd dat die thuisonderwijs kunnen krijgen, omdat het heel moeilijk was op school. En daar gaat eigenlijk al mijn tijd naartoe. Ervoor zorgen dat mijn kinderen hun onderwijs krijgen, dat die gevoed, gekleed, alles krijgen wat ze nodig hebben eigenlijk.